Het wordt nog een echte naaisimmerdag met hege temperaturen. Een warme dag, een flink warme dag. Een licht koeltje, maar mensen het zelf vroeien. We krijgen een waarsomslag dit weekend. En die waarsomslag komt eerder als wat ik tocht. En die is ik wat vlugger. Nou ja, ik zet het op een berichtje. Joen en vannacht. Een aantal buien komen ze op tonger, maar later vannacht is het ik droeg. De temperaturen vannacht zouden bij de 15 graden hinnen. En de wind uit het westen mooi zwak of matig. Morgen, voor het grootste pad hoe het nog wel droeg waar. De zinnen er nog wel bij, staat er gewoon meer bewolking en staan er gewoon enkele buien. Met name in het oosten, noordoosten de meest stevige buien met kans op tonger. Temperaturen nog 21 tot 24 graden, een echte naaisimmerdag. Ja, de wind uit het zuidwesten mooi en die is zwak of matig. In de joentijd in de nacht op meerdere plekken komen ze op buien met tonger en dan zetten we terug naar sneeuw. Sneeuw weet ik een dag mooi zinnen, maar ik een dag mooi buien. Misschien wel met tonger. Aan de andere kant ik nog altijd een temperatuur die volle leger komt te lezen. Zijn 18 graden. Wat een verschil. En de wind die komt uit het westen tot noordwesten mooi is zwak of matig. Zeggen we dan vooruit, dan komen we manje buien zien met ons op tonger. Deze wijze betiden rein en dan had de zinnen het dreig en de temperaturen had ik dreig. Het wordt zo'n zandje of 18 graden. Hoe de waarsomslag sprutsen. En er komt meer wind te staan. We moeten morgen maar weer even in het dan nog naaisimmer waarsjen.